Het ministerie van Regionale Ontwikkeling heeft vandaag het directoraat Duurzame Ontwikkeling Afro-Surinamers Binnenland ingesteld. Bij deze gelegenheid is ook het naambord van het directoraat onthuld. Daarnaast zijn dorpsgemeenschappen gecertificeerd voor hun medewerking bij het instellen van dorpsfondsen. In deze fondsen worden inkomsten verkregen uit de exploitatie van de natuurlijke hulpbronnen en andere rijkdommen in de gemeenschapsbossen gestort. Minister Edgar Diekan van Regionale Ontwikkeling verrichtte de officiële opening van het directoraat. En Mibreti, vooral een eenheid van het traditioneel gezag demonstreren. En ik denk dat we los aan een andere dici, we kan doen te demonstreren eenheid. En door eenheid voor we ook samen die de na de doos de gaso tap op punt, dat je a toon in bestaansrecht en a toon aan noodzaak dat a besluit zou je president teki dat na bij een boem besluit. Omdat die lek van met taking erona a ministerie voor Suriname. Erona a ministerie per zo lang als Suriname etang ero abistructuur drape. Diekan vroeg de medewerkers van het directoraat om serieus hun werk te doen. Het directoraat is bedoeld om het binnenland duurzaam te ontwikkelen en dat moet daadwerkelijk geschieden, onderstreepte de minister. We want to do een beroep en wat ernstig beroep we want to do voor Namco. Na de smaak Europa naar Doas en zijn het teken serieus. De stonden naar Roosevelt kader, ik word wel gerapporteerd. Laat dit een waarschuwing zijn. De sierpaarden. Laat dit een waarschuwing zijn. Maar ook toe, met jouw power en mijn complimenten naar de werkpaarden. Want nou is je, als een mooi, alle weken niet. Maar ga bij jezelf na, die delen wat die, zat Doas launch. Voor je bezin, if daadwerkelijk jullie personeel voor Doas, je bedraagt wat wezenlijk bijdragen, dat je kan doen. Tap op punt DC. Tik tidelijk een keerpunt en zorg dat je vanaf trouwiki zet je in ook toe die directoraat. Het was minister Edgar Diekan van Regionale Ontwikkeling vandaag bij de instelling van het directoraat Duurzame Ontwikkeling Afro-Surinamers Binnenland.